is kouder dan de laatste jaren. Ja, het is misschien te koud of? Nou, weet je, dat zal wel meevallen toch? Ja, super koud. Waarom dan je mooi? Nou, omdat het wel leuk is. Ja, omdat het leuk is. Dat het leuk is, maar ik heel koud. Dat wel. Het is wel koud, maar de ervaring van jezelf, je beproeft je lichaam even, dus ja, dat is wel heel leuk. 3, 2, 1, go! Nou, hoe weer het? Koud. Heel koud. Het is wel wat kouder dan normaal, want het is de 4e keer, maar dit is wel de ergste, denk ik. Heel erg koud. Verfrissend, hè? Ja. Maar waarom doe je het? Leuk. Voor de frisse start. En ja, het geeft een kick. En je kunt het jaar weer tegengaan en het is goed tegen de kater. Ja.